hier staat, zo heb ik het eigenlijk altijd voor me gezien. Jij naast je man, naast je grote liefde. En na de dood van Edwin zei jij tegen mij dat je dacht dat je nooit meer zo van iemand zou kunnen houden. En eerlijk gezegd heb ik ook wel even getwijfeld. Maar niemand had rekening gehouden met een rechercheur die zou neerstrijken in Meerdijk natuurlijk. En lieve Menno, dankzij jou kan Lucas weer van de liefde genieten. Daar ben ik je eeuwig dankbaar voor. Dus dank je. Gefeliciteerd jongens. Ik hou van jullie. Ja, lieve dames en heren, Lucas en Menno, dan wil ik toch ook graag wat zeggen als ceremoniemeester zijnde. Goed, nou, Menno, je hebt een heel mooi cadeau gegeven, 1 cadeau. En ik heb er 5. Ja, dit is jullie dag en ja, als beste vriendin van de bruid, of ben jij dan de bruidegom? Maakt het niet uit. In ieder geval, als beste vriendin kun je natuurlijk niet met lege handen aankomen. En dan speelt geld geen enkele rol. Ja, zeg wat het is, please. Jij vragen daarvoor te gaan staan? Even van het podium af. Ja? Ja? Ja, lieve mensen, het kost wat, maar dan heb je ook wat. Want ze zijn goed, ze zijn knap, ze zijn mooi. En ze gaan straight through your heart. Mag ik een heel groot applaus, dames en heren, Menno en Lucas, voor de Backstreet Boys! Congratulations! Congratulations! Ik ben niet echt aan het dansen, dus... Nee. Je moet, het is mijn bruiloft. Veel plezier. Laat het maar gewoon. Denk je dat het zin heeft als ik ga bemiddelen tussen Lucas en Ludo? Nee hoor, de Sanders doen altijd waar ze zin in hebben. Blijft familie, hè? Nou ja, charme en cash. Dan mag jij raden wat de doorslag gaf. Ik denk de cash. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Well, guys, thank you. This was awesome. I'm such a big fan of you. Oh my God, it was awesome. Thank you. Thank you very much. It's our pleasure. Thank you. Lorena, bedankt. Thank you, heel liever. Thank you. Now, thanks, guys. Have a nice trip back. Nice safety flight back to the river. Oh, sorry, I'm a little bit nervous. Oh, thanks, guys. Thanks.